Het Stadhuisplein was afgelopen weekend eerder het Muziekplein in Eindhoven. Op zaterdagavond werd er gedanst op dancemuziek tijdens Sneakers in de Stad. Maar vrijdagavond werd er vooral veel meegezongen tijdens de tweede editie van Levenslied Eindhoven. Het is een Leuk. Het is alleen wel een beetje veel drukker dan vorig jaar. De muziek, ja. Ik hou ervan, ja. En met wie ben je allemaal hier? Met mijn schoonouders, vrienden en mijn vriend. Goeie muziek, goeie bas, er zit een goede bas in. En lekker biertje. Ja. Ja. De muziek is niet mijn muziek, maar de sfeer, de drank, maakt veel goed. Ja, ja, het is gewoon gezellig. Ja, ik vond het echt prima. Ik had het niet verwacht, ik zou eigenlijk niet gaan. Maar? Ja, mijn vrouw, ik heb mijn vrouw en mij overal. Maar het valt niet tegen. Nee, een flesje bier, ja. Kijk van mij goed. Het Nederlands lied hoor je dan relatief weinig op de radio. Het is onverminderd populair, blijkt uit de duizenden bezoekers vrijdagavond op het Stadhuisplein. Ja, omdat lekker Hollands ook. Ik kom uit Nederland en ik wil Nederlandse muziek. Zo is het. Dat is gewoon prachtig. Heerlijk. Kan je lekker meelullen. Ja, een stukje cultuur misschien, hè? Ik weet ook niet. Het is gewoon lala, hosasa, bier en lang leven lol, toch? Ja, heel sfeer. Dat je het gewoon met je eigen taal... Kijk, zelf hier. Ja, precies. Dat je het gewoon met je eigen taal kan meezingen. Ja. Niet hoeft op te letten of je de tekst wel goed hebt, want je hebt het toch wel goed. Alleen de tekst goed meezingen en weten wie er nou optreedt, dat zijn twee verschillende dingen. Ja, snollebollekes. Waarom? Maar die komen vanavond niet. Ja, ik kan goed zingen. Henk Benaar. Topper. Waarom? Ja, gewoon mooie liedjes. Ja. Jawel, Django. Ja. Zeker weten. Ja, die is net geweest. Hoe was hij? Ja, die was helemaal geweldig. De in totaal 10 acts die op het podium stonden zorgden ervoor dat het nog lang erg gezellig en druk bleef op het Stadhuisplein. Al hielp het bier natuurlijk ook goed mee.